De Belgische ondernemersvereniging Unizo organiseerde in verband met 25 jaar Verdrag van Maastricht een speciale avond over grensoverschrijdend ondernemen op Château Neercande in Maastricht. Met name van de Belgische kant was er een goede opkomst. Ja, die avond hier staat in het teken van Europese samenwerking en 25 jaar Verdrag van Maastricht ook. Ja. Hoe zit het met die samenwerking op uw gebied defensie over de grenzen heen met bijvoorbeeld Nederland? Gaat dat nu beter dan een paar jaar geleden? Wel, we hebben een voortreffelijke samenwerking op vlak van defensie met Nederland. Ik heb een heel goed contact met Janine Hennis-Plasgaard. Ik moet zeggen, wij zullen 1 januari starten met een gezamenlijke bewaking van onze beide luchtruimen. Dat is nooit gezien in de wereld en wij gaan dat als voorbeeld stellen voor Europa. We hebben vorige week beslist en ondertekend, een intentie ondertekend om samen nieuwe fregatten en mijnenjagers te gaan kopen. We werken samen shoppen, zo kan je dat zeggen, of ze samen bouwen. We werken samen op het vlak van de parachuteschool. We werken samen op het vlak van een aantal opleidingen in de landcomponent. We werken samen met de helikopters. We werken eigenlijk heel nauw samen als voorbeeld ook voor een grotere samenwerking binnen Europa. U bent Limburger. Van de andere kant zie ik bijvoorbeeld in België, maar je ziet dat eigenlijk ook wel in Nederland, dat er ook een bepaalde vorm van centralisatie is eigenlijk. Hè? En in Belgisch Limburg, ja, de provincie daar wordt niet bepaald uitgebreid, eerder een tegendeel. Is dat niet een beetje contrair aan juist grensoverschrijdende samenwerking? Wel, je moet zien natuurlijk welk niveau het beste niveau is om effectief gaan samen te werken. Ik denk dat zoals we het hier doen, van vereniging tot vereniging, vlak bij elkaar, op de grens elkaar ontmoeten, dat voorbeeldig is. Hebben we heel veel structuren voor nodig op het vlak van provincie of hogerop. Dat is allemaal af te wachten. Hier gebeuren de echte dingen en het is dat wat stappen vooruit zijn. De samenwerking bijvoorbeeld op politiek niveau, provinciaal of gemeentelijk, gaat dat erop vooruit of blijft dat zo'n beetje voortkabbelen? Ja, wel, ik zie mijn collega Theo Bovens heel vaak. We praten heel veel over dit soort zaken, maar proberen er ook wel verandering in te brengen. Maar ik heb het gevoel dat als je het op het politieke niveau kijkt, ik zie provinciale niveau, burgemeesters, maar ook de Europese parlementsleden, de parlementsleden in België en Nederland, dat er een soort ontmoediging ontstaat en zegt van ja, we zijn er al zo lang mee bezig en het verandert maar zo traag en het gaat echt niet vooruit. En dat men daardoor ook een stuk de interesse verliest in die grensoverschrijdende samenwerking. Dus ook daar is er wel werk aan de winkel. En heeft dat misschien ook te maken met een bepaald gevoel of beleving van aan de Nederlandse kant, dat ze het gevoel hebben dat alles in Den Haag of in de Randstad wordt geregeld en aan jullie kant misschien het idee van in Brussel bepalen ze alles? Ja, dat is zo. Iedereen is voor het Europese project, maar dan liefst niet te veel. Ja, wij proberen toch wel vanuit die nationale staten de eigen economie te beschermen, zoals dat heet, de eigen projecten te beschermen. Er is een centralistische tendens, zowel in Nederland als in België, naar richting Den Haag, richting Brussel. Dus er zijn op dat vlak ook wel wat obstakels die niet zo gemakkelijk weg te nemen zijn. En ook vanavond is duidelijk gezegd, het moet van onderuit komen. Het zijn in dit geval de ondernemers zijn die moeten initiatieven nemen. De vereniging van ondernemers. En ja, laat ons daar eerlijk in zijn. Dit gebeurt ook veel te weinig. Hoe dikwijls hebben we zo'n avond als vanavond, waar ondernemers over de grens elkaar treffen. Dat gebeurt zelden of nooit. Dus het zal echt wel van onderuit moeten komen, denk ik. Ik kan me voorstellen dat als er meer over de grens wordt samengewerkt of ondernomen wordt, dat er dan meer verdiend wordt zelfs, dat er meer business uitkomt. Daar ben ik volledig mee akkoord. Ik heb echt de volle overtuiging dat een grensoverschrijdende samenwerking, als die duurzaam is, dat dat echt een hefboomfunctie heeft voor onze beide regio's, zowel Nederlands Limburg als Belgisch Limburg. Daar ben ik rotsvast van overtuigd.